Het wordt zwargelijk voor de man die onderaan in het klassement staan. Vlasbloem met de verwisseling, rond al onderaan. En dan de man uit Jestermar. Zal leuk begonnen als debutant, maar kan ze het wel volhouden in die A-klasse. En Ilke Dijkstra, ja, die is eigenlijk al degradeerd, maar die had het skip verkocht. Maar je wil er net aan degradatie meedoen vanzelfs. De wedstrijd is op het Sjoekemar bij Ignebregen, maar dat had er net zo vol aan. Want door de orenkant van de bregen van de A6, daar is de valskippen, die kent het net onder terug. Een route die ging op naar Ignebregen en dan weerom ene in de buurt van diezelfde Rikswij. En meer is het net op en del. De skippers hadden er haast eigenlijk genoeg van. Maar de start wie wel aardig. Ze slierten alweer mooi op een rietje. Maar wat is daar aan de bovenkant te zien? Ziet een meter. De toeter is van Peter de Koe, die is te betiet. Maar wat doet ziet een meter daar? Ja, sure, nou is het beter te zien. Die gaat gewoon voor alles los. En die bad een prachtige slagmeidje oer stuurboord in de richting van de tonnen. Hij doet het eigenlijk in één keer goed. Hoeft maar een lidslagje op te hellen. En hij leidt 4-4 voor diezelfde centimeter. Die eigenlijk onopvallend meezielt in deze IFK's-wedstrijden. En de oren die komen er 4 achteraan. De verwisseling is nota bene de tweede man. Dan komt Eeltje en dan komt Henk rechts. Eigenlijk net de echte favorieten nog voorin. Dat zou misschien nog wel komen, maar die zitten wat in het middenveld te hannesjen. Want de vlaagjes zijn weer zuinig op het Sjoekemar. En in het midden van de wedstrijd waren het eigenlijk helemaal een beetje stiller. En kon je er net echt goed om meedoen. Nou, daar ging die man dan alweer los in het voorderwiese rek. En show maar eens even hoe het dan ophopen. De wien komt van achteren en een stoot alles weer in elkaar. En daarom hadden ze zo'n hekel aan die route. Want die voorsten die worden helemaal oudekt verzeld. Maar je vindt ik wel wat uit in dat voorderwiese rek. Want dan kan je een keer omhoog en een keer naar beneden en een keer het zeiloer gooien enzovoort. Er zit ik wel wat avontuur in en er bloedt alweer strijd in dat voorderwiese rek. Maar ja, dan mag je kiezen op een tonne daaronderin. Of door stuurboord of door je bakboord. En dat is altijd vanzelfs een hele moeilijke kar. Want aan welke kant van de mars zit de wien en wil je er een oor net die kant uitdrukken. Dan gaat Jelle Talsma bijvoorbeeld, nummer 2 in het klassement. Die gaat direct bij de tonne door de wien. Het is een volslijn missenslag. Hij komt achter in het veld te lanen. En voorin leidt er nog altijd voorop. Ziet een meter. Hij leidt 4-4 voor op de rest. En je denkt dan bij jezelf, wat kan ziet een meter nou nog gebeuren? Want daarachter, ja, daar is het voorlopig nog steeds die bruine scootjes met die witte zeilen die het staan horen kennen. Tje, nog steeds de verwisseling, nog steeds de Ilkje. En daarachteraan de gebroeders Los. Die denken van misschien kunnen wij wel wat bereiken. Nou, dat misschien is wel degelijk zeker. Want ze hadden die beide orenman al te pakken als ze op bijgingen naar de onderste tonnen. Voorop nog altijd ziet een meter. Maar dan zie je in zijn cruiserekje. Daar komen de jongens van Los samen dichterbij. En ziet een meter denkt nou al op ditzelfde stuit. Ja, laat hem maar gaan. Want hem had geen enkele kans op zichzelf. Nou, je ziet het in het Vaderwiese rekje. De jongens van Los gaan dan ziet een meter al voorbij. En zullen op wij gaan naar een oerwinning. En als je dan sjoggen naar de rest van het veld. Ja, dat bleef heel wisselend alweer. Er gebeurde echt van alles. Er zit een heel soort onderlinge strijd in. Maar dat kwam zelfs op die vlaagjes. Zat hij daar op het Sjoekemar lijn. En wat vakar had je alweer maken. De Raderhoek bijvoorbeeld komt ineens van achter de voren. Maar Sil ik werd helemaal achterin eindigen. En die orenman, die favorieten, hier een saffolle strijd nodig om daar te komen. Maar ja, dan is het de jongens van Los die het echt als favoriet binnen. Bovenste tonnen ben ze al eerst en ziet een meter komt er rustig achterom. Nog geen enkel probleem voor hem, want die komen nog net steeds dichterbij. Maar verderop in het veld, wat een wisseling zie je het erin. Je ziet naar de jongens van Jester Marier en de jongens van Jasper. Weet je wel wat die lezen? 14-15. En 16e, Peter de Koe. Hij had al 8e lijn. Hij komt nu net 16e plak en daar zullen net weer uitkomen. Maar hij is de onbetaalbare winnaar, Joert. Hij steekt de hand van tevoren al omhoog. Delmer los en hij maakt het echt winst in het klassement. Want ja, als je als klassementsleider winnen 2 dagen van het dan is het wel goed. Nou, twat is dan ineens de verwisseling. Sipke Wester aan het roer van het schip wat in handen is van Vlasbloem. En zij worden ineens verrassend twadde. Dat is een meter eigenlijk. Want Tony Brundel komt hier eens treden aan. Ja, die kan nog krek van Henk Restlands highlight door bakboord. Rechts met even inhouden. En scoot dan tussen. En op het 4e plakje. Nou, dat is een goede prestatie van Henk Rest. Die bloedt aan mij aan de bovenkant in het klassement. Maar dat is even zien.
waar is nu Centimeter? Nou, Centimeter, hij wordt 5e. En hij baalt. Eigenlijk wil ik het staatsschip wel ondersteboven varen, maar dat maken we niet. Het was wel leuk geweest, dat één route eerder gemoeten. Waarom ben ik meestal zo leuk? De wedstrijd hoort in principe 90 minuten te duren en ze laten ons nou mooie 2 uur zeilen. Dus natuurlijk baal je dan als een stekker. Omdat die wind zo skift in het laatste raak. Nou ja. Maar de lijst voorop, dat komt trouwens ook door de commissie, want die leidt die bovenste stad toen, dicht bij de Heugde Tonnen. Ja, dat skifte de wind daar ook. En dan kost het me eindelijk een keer stuurboot een beetje beter erin. Want ja, over het algemeen gooien ze altijd de stad over bakboten beter in. En nou lag je stuurboot er wat beter in, ja, dan kun je eindelijk eens een keer slag slaan. Ja, maar toen is niet van de weinigen die dat zeggen. Ja, dat komt omdat die wind zo skiftig er is. Hè. Je moet er altijd heel goed opletten. En we hebben niet het snelste schip, dus ik moet altijd een aanloopje hebben om over de stad te komen. En dat lukte nou. Dan komen die jongens van los, die tanks liet die maar gaan. Ja, die lopen zoveel stuk harder. Daar hoef ik niet eens met. Ik was lang blij dat wij weer vooraan zaten nog een beetje. Ja, met een schip wat gewoon in de teer zit en wat niet glad is. En met 8 vierkante meter te weinig zeil. Dus ja, dan doe je het hartstikke goed natuurlijk. Nou, dan als je nou de voorlopige uitslag is, want er zijn nog protesten. Ian dus Delma los, dat zit wel vast. Dan Martin Vlasbloem, Tom Brundel op een derde plak. Hij komt omheen. Henk Rechts, 4e Centimeter, 5e Sibo Siesling, 6e. Sander Walter de Vries, 8 Jeroen de Vos, Jochen Jella Taalsma, 10 Henk Keizer, dan Jacob Huusman, Siep Meijer, Michiel Kalsbeek, Ilke Dijkstra, Peter de Koe, Us Gastjoert op een 15e plak en Gerard Adema, Zegtjen. Nou, wij hebben nog het klassement. We hebben nog eerst het klassement klaar. Dus we zijn nog net in beeld. Ian, Delma Los, 4,8 punten. Dan Jelle Talsma, 10,9. Dan Tom Brundel op een derde plak, 17 punten. Sibo Siesling, 17,9. Henk Rechts, 20 punten op een 5e plak. En dan geven we er even bij Lars Sikio favoriet. En dan komen we uiteindelijk bij het 16e plak. Ik zeg het nog een keer, het is voorlopig. Gerard Adema zit er maar 54 punten.